Hallo, welkom bij een nieuwe video. Vandaag ga ik mijn make-up kast opruimen en we gaan beginnen met de oogschaduws. En allereerst dit Mua Pop Tastic palet. Dit is zo'n mooi oogschaduwpalet vol prachtige en kleurrijke tinten dat ik deze moet houden. Als volgende gaat WC'en in de Nude palet. Ook een heel mooi palet en een dupe van een Naked palet. Deze hou ik ook. Oh, I hate makeup. I love you. Dit is mijn chocolate palet. Het is de eerste I hate makeup palet die ik kocht. Met gewoon heel mooie neutrale tinten. Deze hou ik sowieso. Deze haal ik even uit de verpakking. Dit is het I Heart Makeup Pink Fizz Eyeshadow Palet. Hier heb ik ook een review over geschreven. Echt zo'n mooi palet. Met mooie roze tinten. Hou ik ook. Nog een I Heart Makeup palet. Dit is een kersteditie, denk ik. De I Heart Makeup Golden Bar. Wauw. Hoe mooi. Net zoals die andere kan ik deze gewoon niet wegdoen. I Heart Makeup is echt een van mijn favoriete merken. Oké, volgende. Mijn Maxa More palet. Ik ben geen zo'n heel grote fan van dit palet. Het is een smoky eyes palet. En ik maak bijna nooit een smoky eye. Dus deze ga ik waarschijnlijk wegdoen. Oké, dit paletje moet ik eerst even afkijzen. Dit is het Hype palet van Hype Makeup. Alle schaduw valt eruit, want ik heb hier eens heel hard mee gesmost. Wauw. Dit palet doe ik weg. Dit is... niet echt mijn ding. Nooit geweest eigenlijk. Kocht ik trouwens bij Blokker. Of nee, ik kreeg die ooit via de Libelle of de Flair gratis bij Blokker. Als volgende mijn Mua palet. Ook een heel mooi palet. Heaven and Earth. Met heel natuurlijke mooie bruine tinten. Deze hou ik. Als volgende mijn Max & More palet. Heel kleurrijk palet. Maar toch niet volledig mijn ding. Ik denk dat ik deze weg doe. Vervolgens nog een Mua palet. Het Starry Night palet van Mua. Ik ben echt aan het twijfelen of ik deze ga houden. Dus ik leg die in het midden. Het is een heel mooi palet en het zou super zonde zijn om die weg te doen, maar ik gebruik die niet zo heel veel. Als volgende mijn PS Pro High Definition Mascara. Heb ik die zelf ooit gebruikt? Heb ik die gereviewd? Geen idee. Ik ga dit even checken voor ik beslis of ik die weg doe of niet. Als volgende een Corporan Essence eyeshadow. Deze gebruik ik nooit. En ik heb veel mooiere tinten in mijn oogschaduwpaletten zitten. Dus deze doe ik weg. Het is namelijk ook een van mijn begindagen met make-up. Als volgende het Absolute Nude palet van Catrice. Alhoewel de kleur om echt een goede look te maken weg is. De lichtste kleur. Ik wil die toch houden.
Dat is echt mijn eerste palet, denk ik. Het selfie palet. Zoals je weet, ben ik echt dol op dit palet. Ik heb dit zoveel gebruikt op de trein. Deze kan ik gewoon niet meer doen. Als volgende mijn Tanya Burr palet. Is toch niet volledig mijn ding. Dus deze doe ik weg. Alle paletten heb ik trouwens gekocht met mijn eigen geld, denk ik. Ja, alle paletten die hier liggen. Het Sleek Eye Divine palet. Krijg ik niet open. Oh, dit heeft zo'n kleuren. Deze hou ik ook. Ik weet zelf niet of ik die gereviewd heb, dus dat ook even checken. Anders hou ik die wel. Een mascara van Max & More. Een heel mooie mascara. Echt ideaal voor dagelijks gebruik. Maar ik denk dat die ondertussen slecht is geworden. Hoe weet je dat zelf of mascara slecht is? Ik vind die heel goede mascara, maar ik vrees er een beetje voor. Dus die doe ik weg. Mijn Precisely My Brow Pencil haal ik uiteraard. Dit is zo'n leuk wenkbrauwplootje van Benefit. En die is echt zalig. Een eyeliner opnieuw. Deze eyeliner van PS4. Ik draag bijna geen eyeliner en het was toch niet mijn favoriet. Dus deze doe ik weg. Ik heb nu al meer weggedaan dan gedacht. Het Catrice Eyebrow Set. Dit is het beste eyebrow setje ooit. Dus natuurlijk hou ik die. Mijn PS Pro eyeliner. Dat is mijn enigste potlood eyeliner. Dus deze hou ik. De Vertige Rouge Mascara, Longueur Mascara van Yves Rocher is echt prachtig, dus die hou ik. Mijn Yves Rocher Sexy Pulp Mascara. Geen idee of dat die nog goed is. Denk het wel. Het is ook een bruine mascara, dus deze hou ik. Dus ik denk dat het mijn enigste bruine mascara is. Mijn H&M Smoky Eyes. Nee, mijn H&M Nude Eyeshadow Palet. Doe ik weg. Het zijn niet volledig mijn tinten. Het is een goede. Ik heb het heel veel gebruikt, zoals je kunt zien in de oogschaduw. Maar ik ga hem toch weg doen. Nog een potloodje. Ook van PS Pro, dus die hou ik. De Essence All Eyes On Me. Het komt precies wel niet zo heel veel meer uit. Of je wel. Ik ben aan het twijfelen, is deze nog goed? Ik weet ook niet hoe lang ik die al heb. Waarom staat dat er niet op? Deze hou ik nog even. Oh, dit is een heel fijne mascara, dus deze hou ik ook. Dit is de Day to Night van Rimmel London. Hier staat er alleszins een review van op mijn blog. Een wit oogschaduwtje. Van Hema, hou ik die of
niet? Nee, die doe ik weg. Deze Catrice Better Than False Lashes Volume Mascara is heel erg fijn, dus deze hou ik. De I Love Stage Eyeshadow Waves. Ik ben niet zo kieskeurig op eyeshadow basis, dus deze hou ik. Deze prachtige Catrice Cosmetic Liquid Metal Eyeshadow hou ik ook. Het is echt een heel mooi metaalhoudende tint. Echt one of a kind. En als laatste, dit Freedom Pro Artist Black Arts Pad hou ik ook, want ja, deze kan je gewoon niet echt doen. Ik ben trouwens ook aan het twijfelen of ik die al gereviewd heb.